wie er een fok bij het leven. Het wordt nog wat een, maar daarna is het tegenwoordig ook technische middelen voor. Om te voorkomen dat er gewoon van die jongen uitkomen zijn. En daar gaat het niet meer een beetje over. Oftewel, vechten tegen de zier en neukje en geraak zonder husten mee. Een biergeweld! Zonder de grond is een ziel zonder de zee. Je mag een beetje zingen. Dat het zonder niet bestond, kon niet pakken erheen. Toch is ze gros de vijand, want de zee breed stikken land. Uit de loevers zwaaien. Wie geweld, wie geweld. Dat ze het enige dat ik zie hij nooit genoeg gehad. Wie geweld, oh wat dat droog is waar bijna. Dat ze het enige dat ik zie hij nooit genoeg gehad. Ik zing over mijn oom, het was een visser van zijn werk. Bromt een Karel Lassenboom, 3 keer op een dag in de kerk. Zo al mijn oom, mijn nichten nog, ze nam mijn heer, mijn oom die ook kwam. Nou is het weer wat gebeurt? Wie geweld, oh wat een droog en voorbij dat. Dat is het enige dat telt, maar nog mij nooit genoeg gehad. Wie geweld, oh wat een droog en voorbij dat. Dat is het enige dat telt, maar nog mij nooit genoeg gehad. En was je niet goed, dan wist, zat mijn moeder niet keer. Schieland was dus echt beslist, veet dat vol binnen en weg. Er moest land in komen en snel, het land wat uit de zeer wel. En moet hij de zeer wel. Wie geweld, oh wat dat droog en voorbij dat. Dat is het enige dat telt, ik heb nooit genoeg gehad. Wie geweld, oh wat dat droog en voorbij dat. Dat is het enige dat telt, de is er nooit genoeg gehad. En dan blondje met een blanche, dat kan ik zo niet verlangen. Ach, de zee was nog mijn kans. Ik zou de rover in de hoven, ze zou glad worden bedolven door de vloed op die mij kwel. Wie geweld, oh wat een droog is voorbij dat. Dat is het enige dat telt, wanneer ik genoeg had. Wie geweld, oh wat een droog is voorbij dat. Dat is het enige dat
Joodse Westkapelle. Het is gelukkig niet warm hier. Normaal gesproken hangen die lampen gewoon boven in de zaal, maar hier staan ze gewoon tegen je spoel, zou ik maar zeggen. Waarom? Ik weet nog van mijn opa vroeger, die zat met zo'n rode lampen vlak tegen zijn rek aan. Die gaat echt goed voor je. Ik zie je aan de gitaar maar pak op trouwens. Heel goed. Jongens, maar er loopt hier serieuze bierschade op, want de naald verdampt. Als die nef mijn poken verdampt, dan verdampt het wel in mijn poken ongeveer. Zoiets, ja. Kees ging je naar de gitaar pakken. Ja, ook wel belangrijk natuurlijk. Maar we vragen me nou even nog, wat is het eigenlijk voor ding? Is dit een stimulator voor vrouwen? Ik kan veel modernere zien in sommige winkels. Oftewel, als je daarvan gekieteld mag worden, dan wens ik je veel succes. Hey? Of is dit een speelgoedtuchtje? Ik weet het ook niet. Ik kan het in ieder geval niet tussen brengen. Maar het is wel makkelijk, want ik kan mijn snaren een beetje opdrogen zijn. Oh jongens, dat is een schema van een... van wat? Oh, dat is oud schema. Hier, alsjeblieft. Van een vleugel. En ik weet.